Goed, Paul, we gaan nogmaals die kruispunten bereiden. Ja. En let erop dat je dus goed in je spiegels kijkt. Dus voor, naar links en naar rechts. Maar wat is nou het eerste wat ik moet doen? Je moet eerst in ieder geval kijken hoe het verkeer achter je zit. En hier heb je al heel snel een korte kruising. Dus je moet je snelheid direct aanpassen. En goed naar rechts kijken. Naar het verkeer. En in deze wijk is het dus allemaal hele korte afstanden tot de volgende kruispunten. Dus je moet hier continu gewoon langzaam rijden. En goed afstand houden. En links en rechts om je heen blijven kijken. En je kan hier eigenlijk bijna permanent in dezelfde snelheid blijven rijden. Want het is eigenlijk een en al kruispunt. Dus ook hier weer even goed naar links kijken of er niks uitkomt. Hier komt alweer een volgende aan. Ja, hier gaan we maar even linksaf. Nou, je ziet het hier, komt er direct alweer eentje van rechts. Dus ook hier weer zit de verkeer achter je. Goed in de spiegels kijken, afstand houden, eventueel bijremmen. En wanneer de kruising vrij is, kun je rustig doorrollen. En hier komt er alweer eentje van links. Dus ook hier weer voor in de spiegel, links, rechts. En kijken of het kruispunt vrij is. Nou, dit gaat best allemaal goed, Paul. Ik denk dat het dadelijk verstandig is om te kijken of we eens een wat moeilijker kruispunt kunnen vinden. Zal ik het eens proberen zelfstandig te doen, zonder dat je me aanwijzingen geeft? Ja, want ik heb nu inderdaad allemaal uitleg gegeven. Laat maar eens zien wat je ervan kan. En dan moet ik zeker hardop vertellen wat ik moet doen. Ja, dan wil ik wel eens even horen hoe dat nou gaat. Oké, nou, dan ga ik hier draaien, dan gaan we terug. Oh, ja, oké. Okay. Ja. Okay. Nou, ik zie voor mijn gelijkwaardig kruispunt. Ik kan verkeer van rechts komen. Ik heb moeilijk zicht. Ik minder vaart. Ik ga eerst kijken. Zit met verkeer achter me en naast me. Nou, zodanig vaart dat als er verkeer aan mocht komen, dat ik dat voor kan laten gaan. Ik steek over en ik doe de nakontrole. Ik zie alweer een volgend kruispunt gelijkwaardig. Slecht zicht naar rechts. Minder vaart. Eerst kijken. Binnenspiegel. Rechter buitenspiegel. Er komt niks aan. Ik steek het kruispunt over en ik doe de nacht. Ik zie weer een gelijkwaardig kruispunt, maar alleen een weg van rechts. Ik heb beter de zicht. Toen minder ik wat vaart dat ik de spiegels heb gekeken. Er komt niks aan, ik steek over. Ik doe de nacontrole. Weer een gelijkwaardig kruispunt, nu alleen van links. Nou, geen verkeer. Nou, dit is het. Ja, helemaal goed gedaan. Nou, dan kunnen we dadelijk gaan kijken of we wat moeilijke kruispunt kunnen gaan doen.